Boeddhisme worden honden herboren in mensen zelf. Ik geloof in reïncarnatie, dus vandaar dat hier overal honden zijn. Hallo. Heb jij filmen? Heb jij gegeten? Lekker spicy? Ja, spicy chicken. En een chapati erbij. Mm. Ik heb even alle pepertjes om eruit te laten, dus denk ik dat ik geen maag meer heb. Als je kijkt hoeveel ze eten aan pepertjes. Is het lunchsteentje waar Hans altijd luncht? Voor de trekking en daar gaan we morgen heen lopen.
betekent het, hè? Nou ja, Guri Rinpoche is hier met zijn tijger geland op de berg. Oh ja. Toen heeft hij beloofd een tempeltje te bouwen. Dus en ik zei net tegen Hans, ik zou toch als ik hier was geweest gewoon in het dal geland zijn. Het was wel een spectaculair. Het was een bijzonder mens, hè, Guru Rinpoche. Ja. De belangrijkste Boeddha? Ja, verspreiden van het boeddhisme. Oh, Boeddha zelf was natuurlijk heel oud en lang geleden. Maar hij was de man die het boeddhisme hier naartoe bracht. Ja. Pakistan. Daar heb ik het net over gehad volgens mij. Oké. Nou, lopen we er maar heen, zou ik zeggen. Hallo. Oh, loop er maar heen. Nee, dat kan niet. Want je loopt door het beeld heen. Oh. Ha. Lopen ze met hun skistokken, helemaal geen sneeuw te zien. Doei. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. So, nous sommes arrivés ici. Niet mogelijk. Theehuis. Met wiet in de tuin. Koekjes en bier. Ja, lekker. Die berg aan zee. Wat gebeurt er nou weer?